Vestrock Junior wordt al voor de 3e keer gehouden. En ik ga niet alles verklappen, maar in ieder geval komen Jan Smit en Be Brave optreden. En nou draait het natuurlijk allemaal om kinderen vandaag. Daarom krijg ik hulp van een junior verslaggever. Hij heet Julius en hij wacht binnen. Veel plezier. Jij bent Julius, de reporter van vandaag. Ja, dat klopt. En hoe heb jij je voorbereid? Ik heb me voorbereid met vragen. Nou zijn er een hele hoop artiesten vandaag. Wie wil jij nou het allerliefste iets gaan vragen? Sarah en Julia. En wat wil je ze vragen? Hebben jullie wel eens ruzie met elkaar? En ook, wanneer zijn jullie begonnen met samen te zingen? Oké, nou volgens mij gaat dat helemaal goed komen. Ik ga jou vast een microfoon geven en nou ja, dan mag je op pad. Heel veel succes. Ja. Hebben jullie soms wel eens ruzie met elkaar? Nou, ja, soms. Ja, soms. Ik denk wel net zoals andere zussen hebben we eigenlijk best wel soms ruzie. Maar ja, vaak na 5 minuten is het alweer over en dan zijn we het al een beetje vergeten. Dit is Alessandro en hij draait vette muziek. Hebben jullie een vriendje? Ik heb geen vriendje. Nee, ik niet. Ik wel. Ladies and gentlemen, the magic of Hans Klok. En wat vind je van Hans Klok? Heel cool. Ja, waarom? Omdat hij allemaal met die trucs en vuur doet. Ben je goed aan het opletten, zodat jij het misschien ook thuis kan doen? Nee, ik heb wel een goocheldoos, maar niet echt van zulke trucs. En wat kun jij allemaal? Gewoon met zijn touwtjes een knoop weghalen. Wat vind jij van Hans Klok? Ik vind hem heel leuk. Ja, en kun je ook uitleggen waarom? Omdat hij van die hele leuke trucjes doet. Hoi, ik ben Julius. Ik heb een paar vragen voor je. Hoe vind je het hier in Hulst? Ja, dit is mijn eerste keer in Hulst. Dus het was even met autorijden even zoeken. Maar ja, wat ik tot nu toe heb gezien, heel mooi. Gewoon ook hier zo de natuur heel mooi. En ja, Vestrock ben ik nu voor de eerste keer. En ja, ik vind het heel fantastisch. Echt, het publiek is zo één met elkaar. Dus ik vind het heel vet. Ja hoor, daar zijn ze dan. Be Brave. It's getting hot in here, so take a... Van wie ben jij fan? Be Brave. En wat is er nou zo cool aan hun? Ze zijn nog jong en ze hebben wel leuke muziek. Wow, volgens mij zijn jullie allemaal fan van Be Brave. Ja! Op wie ben jij verliefd? Diony. Wie is dat? De tweede. En wie is daar nog meer op? Ja, wij zijn op kant. Alleen hij is niet ziek. Hij is ziek. Hij is zo knapperd. Ja. Heeft
Be Brave uw hart ook al kunnen veroveren? Nee, hebben ze al gedaan. Ja? Ja. U bent ook helemaal fan? Ja, mijn dochtertje ook. Ja, dan moet u wel, hè? Ja, dan moet ik mee, hè? Staat ze ergens vooraan bij het podium? Ik denk het wel, want ik ben ze al even een tijdje niet meer gezien. Die heb je niet voor even. Die zijn er als het doden is, al gaat het mis. Je voelt je nooit alleen, ja, En, staat hij er goed op? Ik hoop het. Ik ben nog niet zo gewoon. Ik heb hem net de gsm, maar het zou wel lukken. Bent u speciaal voor Jan Smit gekomen? Ja. Ik woon in Hulst en ik dacht, dat is een moment. Hij komt eindelijk naar Hulst, dus helemaal blij. Goed weer, super. Heb jij Julius gezien? Nee. De reporter? Nergens? Nee. in de lente, de zomer, de herfst en de winter, weet jij me te vinden, waarheen ik ook ga. Oh, de sfeer zit er goed in, hè? Ja, prima. Lekker weer. En ja, de sfeer het is hier prachtig. Leuk evenement. Voor de jongeren en de ouders. Volgens mij ging hij behoorlijk uit je plaat. Zeker. Yellow Class altijd leuk. Altijd leuk. Heeft u Julius gezien? Julius, de reporter. Nee, die heb ik niet gezien. Nou, ik snap er niks van waar hij nou gebleven is. Misschien aan de andere kant daar zo? Nou, we gaan gewoon nog even kijken. Oké. Wat vond u de leukste artiest? Ik vond Jan Smit heel erg goed, maar zij overtreffen het wel hoor. Ja, super. Waar is dat feestje? Hier is dat feestje. Hey, top. Ik kan Julius nog steeds niet vinden, onze reporter van vandaag. Het optreden van Yellow Claw zit er inmiddels bijna op, dus ik ga zelf backstage. Yes, jullie stappen net het podium af. Hoe was het hier in Hulst? Het was leuk, het was superleuk. Ik bedoel, het is super lekker weer en iedereen is helemaal in een goede mood. Het publiek ging helemaal los. We zijn net klaar, we moeten nu door naar de volgende show. Maar, Ja, jullie hebben een beetje haast, hè? We hebben een beetje haast, maar ja, what's different? Het is de laatste tijd alleen maar zo de zomer. Ik wil toch even weten, het was een festival met bijna alleen maar kinderen. Hoe hebben jullie dat ervaren? Ja, dat het een festival was met bijna alleen maar kinderen. Maar nee, het was leuk. En we hebben zelfs ook wel voor de jonge ouders en wat oudere ouders, whatever. Iedereen deed leuk mee, dus ik had niet echt het gevoel dat het anders was. Tuurlijk, moet een beetje op mijn taal letten, maar voor de rest ging het goed. Beetje netjes. Ja, toch? Hey, succes! Hoi! Ja hoor, en daar zit je dan. Waar was je? Ik heb geholpen in het winkeltje van mijn moeder en ik heb ook nog wezen dansen. Oh, en Een smoothie gemaakt. En heb je een leuke middag gehad? Ja, een hele leuke. Maar ik moet zeggen, ik heb jou wel gemist hoor, als verslaggever. Ja, dat klopt wel. Ik moest het allemaal zelf doen. Yeah. Nou heb je een paar interviews gedaan. Hoe vond je dat? Best wel leuk eigenlijk. Ja.